Bedrijven en instellingen hebben 60 van de 100.000 euro kostende uitbreiding schonken. Dus met dat draagvlak zit het wel goed. Wij hebben geld nodig voor een verbouwing en herinrichting van het museum. Daar hebben we plannen voor ontwikkelen en daar hebben we een actie voor opzet. En we dachten dat had een jaar nodig waar we de centen binnen wat hebben. Maar het is boven verwachting gang. Wij hebben nu al 60.000 binnen. Het museum wordt een steek groter en krijgt meer exposities. Zou we de veranda dichtmaken? En dan de boetewand, daar komen alle hier roene vakken en vrouwkante vakken in. En dat willen we voornamelijk doen voor Ben. En om aan te jaar van, dit zijn bijzondere dingen die je nog in de natuur vinden kennen. En in die vitrines, daar komen alle grote foto's van situaties in het landschap die nog verbinding hebben met de prehistorie. Leeft de archeologie in de buurt? Ja, dat leeft hier heel bot in de waarden, omdat er amateur-archeologen en een proto-amateur-archeologen een hele protofoon is. En dat er ook een proto-mensen daar ook in geïnteresseerd zijn. En we merken ook dat het interesse toeneemt, vooral bij oudere mensen. Die willen graag toch dit soort verschijningen bezieken. Wat ben je nou de topstikken van dit museum? Dat is een bladspits die op een grens voelt van Friesland en Overijssel. En daar zijn er maar 3 van in Nederland. En het tweede topstuk is een stukje ierenwerk, wat hier in de directe omgeving om jou gevonden is, opperkoorden. En dat is gewoon een stukje van een pad van de hunebedbouwers. En dat is eigenlijk het oudste stukje ierenwerk van Ad Karspelen, 2400 voor Christus. Verder wil het museum kuier, fiets- en autotochten organiseren voor bezoekers. Die tochten leerden nooit plakken in de natuur die in het museum ook te zien binnen. De verbouwing begint eind dit jaar.